Op dit park staan 3 windmolens. Hier ziet u het logo van de familie Dekker. De rotor die hier op de grond ligt, heeft een diameter van 80 meter. De wieken zijn verstelbaar en zijn 40 meter lang. Voordat men kon beginnen met de bouw van de molens, moesten er eerst wegen aangelegd worden en een zware fundering van 900 ton gestort worden, waarin de voet vast zit. Met deze grote kraan, die meer dan 100 ton kan tellen, worden de molens gemonteerd. Met speciale trucks worden de buizen aangevoerd. Zo'n buis is ongeveer 27 meter lang en heeft een diameter van 4 meter. Hijsen wordt in het begin met 2 kranen gedaan. 1 kraan hijst de gehele last en de tweede kraan houdt de onderkant van de buis in bedwang. Hier worden de bouten in de gaten gehangen. Het hijsen gaat zeer langzaam, om te voorkomen dat een buis gaat zwaaien. De totale windmolen bestaat uit 4 buizen. Elke buis is voorzien van een werkgat en een ladder. En later komt er een lift in. De bouten waarmee de buizen aan elkaar gezet worden, zijn hier goed te zien. Deze kraan heeft een hoogte van ongeveer 100 meter. Hier ziet u de gondel die bovenop komt te staan. Binnenin de gondel de stroomgenerator. En het blauwe gedeelte is de tandwielkast. Die zorgt voor het juiste toerental. Na aansluiting zorgen deze buizen voor de koelolie. In dit vat bevindt zich ongeveer 320 liter. En hier wordt later de rotor aan bevestigd. Deze mannen houden door middel van kabels de gondel in bedwang. Op de achterzijde van de gondel staat meetapparatuur voor de windrichting en de snelheid, waarmee de gondel automatisch in de wind wordt gedraaid. De gondel heeft een gewicht van 70 ton. Hoogtevrees kennen deze mannen niet.
Hier wordt de kop op de rotor gemonteerd. Bij het hijsen van de rotor ziet u rechts de kleine kraan die de rotor langzaam laat kantelen. Ook hier houdt men de rotor met kabels in bedwang. De beschermingshoes waar de kabels aan vastzitten wordt verwijderd. De windmolen zal bij ongeveer windkracht 9 à 10 worden stilgelegd. Eén windmolen levert 2 megawatt aan stroom. Samen leveren de 3 windmolens van de familie Dekker 6 megawatt en dat is voldoende om ongeveer 5000 huishoudens van stroom te voorzien.